Het havenverkeer in Amsterdam neemt geleidelijk weer zijn oude vormen aan, waardoor de vraag naar sleepboten steeds groter wordt. Door de Nederlandse scheepsbouwmaatschappij worden thans enkele gebouwd, waarvan de eerste in het water wordt gezet. Deze boot is bijna 27 meter lang en is uitgerust met een vermogen van 500 pk. Deze sleepboot krijgt de naam President Roosevelt.